Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ik zei die via de livestream met ons verbonden binnen. De blommen uit de kerken die gingen als groet van de gemeente naar Willy Vluchtwagenaar. De operatie is goed slagen en ze stoons die weer thuis kwamen uit het ziekenhuis. Joke Brouwer-Levering is deze week ook weer thuiskomen. Harry Jonker is na de operatie in Greens overgebracht naar het ziekenhuis in Ljouwert. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. En dan voorkomen de waars die de bidstonddienst is de komende waars die de jong in Hitsem. Er was wat verwarring over hier en daar, dus vandaar nog een keer de aankondiging. Na de dienst zit de koffiekleer. De diaconiecollecte is voor de zending in Palestina. Maalkoor Bibel lezen, iepend dwarren. De tweede collecte is bestemd voor het kerken. Ernst Walstra is organist. Lector is Japke Gilliam. En de voorganger is Dominique Tietje Hipma. Uw intochtslied is Psalm 24, de versen 2 en 3. En we zongen dit al het kind staan. En dan wens ik weer over zegen het diensten. Laat us nou stil worden en us het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat us help is in de naam van de Eeuwige, die het hemel en aarde maakt had.
die trouw bloot ont in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genede mag je me wezen en vrede van God is heid, van de Heer Jezus Christus in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat wij hier op deze morgen bij elkaar wezen maaien. Ik verboem maar de mensen die thuis deze dienst maaien. De tweede snijn van de 40 dagen. Reminisceren hier tussen snijn. Naar de psalm die we krek zongen hebben. Betink. Dat komt uit psalm 24. Denk aan het vaderlijk meedogen. Denk aan jouw barmhartigheid en gunst, Heere, want die binnen van eeuwigheid. Dat binnen de woorden die het joert om deze dienst te winnen. De tweede snijn van de 40 dagen om in te keren, om bij de essentie te komen, werd het om gaat in het leven. U zwaai, mij de Heere, op wij naar Peeske. Met de hichte en de diepte bij elkaar komen in een nieuwe dag, het nieuwe leven van God. Wij willen nou aan het begin van deze dienst met elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God, denk aan jouw barmhartigheid en gunst, want die binnen van eeuwigheid. Heer, om die barmhartigheid willen wij jou aanroepen. Dank je voor al het goede dat jou is jouwe, het licht van de zinnen, de liefde om ons heen, alle vrede en goedheid. En om jouw barmhartigheid willen wij jou aanroepen om alles wat tjuster is in ons bestingen. Alles wat we bang voor binnen. Alles wat we verdriet oor hebben. Wat we zwaar oor hebben. En alles wat we spijt van hebben, berouw. Om jouw barmhartigheid roepen wij aan voor alle mensen die in het nauw binnen. Wij denken aan mensen die lijden onder rampen en oorlogen. Mensen die het vervolgen worden. Mensen die het geen veilig plak hebben. Geen vreugde. Mensen die het geen liefde vinden. Grote mensen, lietse mensen. Vier aan en dichtbij. En wij bidden, Heer, ontferm jou. Christus, ontferm je jou. Heer, ontferm je jou. Amen. Wij willen nou een lied zongen. Een lied van vertrouwen op God. Wij zongen, ja.
Ja, over het huis van God ging dit lied. Een huis van vertrouwen. Werd we bij stilstaan in die 40 dagen. Vorige week hebben we het hele huis hier opgebouwd. En elke snijn staan we stil bij een stukje daarvan. Een huis van vertrouwen. Wij maaien een huis voor God wezen. En God wil in ons wennen. Zo wil God hier in de wereld wezen. En wij maaien meer en meer vullen hoe God in ons wennen wil. En dan kunnen we bij de verschillende onderdelen van het huis denken over wat dat te betekenen heeft. Op Jiske Waarsdij hebben we stilstaan bij de fundamenten van leeuwen en hopen en leefde en van uw roeping om baan van God te wezen. Vorige week hebben we stilstaan bij het hele huis, maar ik speciaal bij het lichaam. Paulus die zei, weet je net dat je lichaam tempel van de geest is, huis van God. En hoe het gaat het over de binnenmoren. De binnenmoren die onderscheid ziet tussen de wenkamer, de keuken, de slaapkamer, de tijden van de dag, het ritme van uw leven. En daar gaat het over bij die moren, die binnenmoren. Het ritme, een heilzaam ritme in uw leven. En we lezen Jood daarbij 2 stukjes uit de Bijbel. Het eerste is uit Prediker, werd het gaat over dat ritme van, er is een tijd van goelen en een tijd van leidsen. En zo gaat dat verder in dat ritme. En we lezen een stuk wat je hebt bij deze tweede snij van de 40 dagen over de verheerlijking van Jezus op de berg. Jacht. Voordat wij nou jaren gaan naar de woorden uit de Bijbel, willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Een wonder is het, Heer, dat wij huis van jou wezen mij. Romte van jou in deze wereld. Dat jou ons bewezen willen. Dat jou zo dicht bij ons, in ons wezen willen. Wij willen jou daarvoor danken en wij bidden, Heer, dat besef in ons groeien mag. En zo willen wij luisteren naar de woorden uit de Bijbel. En we bidden om jouw Heilige Geest. Dat wij toch jouw geest vormen en omvormen willen maaien. Dat ben van God. Met iepen eren, met iepen egen, met iepen handen en met voeten van vrede om terug deze wereld te gaan. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ik wil van je lezen uit Prediker 3, de versen 1 tot en met 8. Voor alles wat er gebeurt is er een uur, een tijd voor alles wat er is onder de hemel. Er is een tijd om geboren te worden en een tijd om te sterven. Een tijd om te planten en een tijd om te rooien. Er is een tijd om te doden en een tijd om te helen. Een tijd om af te breken en een tijd om op te bouwen. Er is een tijd om te huilen en een tijd om te lachen. Een tijd om te rouwen en een tijd om te dansen. Er is een tijd om te beminnen en een tijd om zich te onthouden. Een tijd om te omhelzen en een tijd om af te weren.
Er is een tijd om te zoeken en een tijd om te verliezen. Een tijd om te bewaren en een tijd om weg te gooien. Er is een tijd om te scheuren en een tijd om te herstellen. Een tijd om te zwijgen en een tijd om te spreken. Er is een tijd om lief te hebben en een tijd om te haten. Er is een tijd voor oorlog en er is een tijd voor vrede. Zongen nou gezang 844, de versen 1 en 2. Matthäus 17, versen 1 tot en met 9. 6 dagen later nam Jezus, Petrus, Jacobus en diens broer Johannes met zich mee een hoge berg op, waar ze alleen waren. Voor hun ogen veranderde hij van gedaante. Zijn gezicht straalde als de zon en zijn kleren werden wit als het licht. Plotseling verschenen aan hen Mozes en Elia, die met Jezus in gesprek waren. Petrus nam het woord en zei tegen Jezus: Heer, het is goed dat wij hier zijn. Als u wilt, zal ik 3 tenten maken. 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Hij was nog niet uitgesproken of een stralende wolk overdekte hem. En uit de wolk klonk een stem: Dit is mijn geliefde zoon, in hem vind ik vreugde. Luister naar hem. Toen de leerlingen dit hoorden, werden ze overvallen door een hevige angst en wierpen ze zich ter aarde. Jezus kwam dichterbij, raakte hen aan en zei: Sta op, wees niet bang. Ze keken op en zagen niemand meer. Jezus was alleen. Toen ze de berg afdaalden, gebood Jezus hun: Praat met niemand over wat jullie hier hebben gezien, voordat de mensenzoon uit de dood is opgewekt. We zongen ook vers 3 van gezang 844.
Nou, dat zie ik toch zo gauw weer net zo, dat ze daar een nieuwe wijze van het lied betocht hebben. Maar goed, we kunnen mooi weer oefenen. Hè? Want de wijze weet ik hoor weer van tijd van vloek en tijd van zegen. Dat is weer de oude wijze. Hè? Maar zo wennen we altijd weer aan nieuwe dingen. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. De binnenmorgen, een heilzaam ritme. Als wij de Bijbel lezen, dan worden we van begin tot eind daar meegenomen in een ritme. Het begint bij de schepping. Het ritme van de zondagen van de weken. Waarin alles makkelijk is en werd God rest van het goede werk. En we hebben het ritme van het jaar, de feesten in het Jodendom en de feesten die er in het christelijke leven bijkomen. We hebben de 40 dagen en zo zijn er allerhande momenten en tijden dat we in een ritme meegenomen worden, van begin tot eind. En dan aan het eind van de Bijbel, daar jeet de apostel Johannes in de openbaring jeet hij dat Jezus zei: ik ben de alfa en de omega. Ik ben het begin en het eind. De oorsprong staat er letterlijk en de voleinding, de vervulling van alles. Nou, en dat is eigenlijk dat ritme in de tijd. Dat we meenemen worden in een ritme van de oorsprong naar de vervulling van ons bestaan. En dat is een rijkdom, dat wij meenemen worden in dat ritme. En dat behoort het dus ervoor dat wij als het weer uit de bocht slingeren worden. En alle jaar kennen we denk ik soms wel dat gevoel, en we zeggen het ik soms bij mensen om ons heen, dat mensen wel uit de bocht slingeren worden, dat ze uit het ritme rijden. En van slag rijden, zeggen we dan ik. Toch allerhande dingen die in ons leven gebeuren kunnen, dat wij helemaal van slag rijden. En ik joh, daar is er een hele protte om van slag te rijden. Maar dat ritme van de Bijbel, het ritme van het leven, dat neemt dus mee van de oorsprong naar de vervulling. En dat bewaart dus op die waai van God. Vorige week toen, ik weet net meer, maar iemand die hier toen over dat versje van op bergen en in dalen. Ja, dus we werden meenemen over de bergen en de dalen. Naar de vervulling. Een heilzaam ritme. En dan lezen we die woorden van Preker. Men zei dat dat mogelijk de woorden binnen van de wijze koning Salomo. En hij spreekt eigenlijk over een soort van ritme. Hij heeft alles in het leven beschouwen en door nooit toch het overwogen. En dan komt het daar, tot zijn conclusies, zijn eigen overwegingen. En hij heeft zien dat er een tijd is van geboren worden en van sterren, van plantjes, van rooien, van goelen, van luidjen, van vrede en van strijd. We hebben daar ik in het lied van het eerst door zongen. Een meeske wezen op aarde, toch tijd en rond te gaan. Het is een waai van jacht en tjuster, van vrede en strijd, van dag en nacht. En zij het preken dat ik zoen. En hij verbindt er, ik zie overwegingen aan. Hij zei, God heeft alles op een goed plak in de tijd zetten. Al die dingen, al die bewegingen. God heeft alles op een goed plak zetten in de tijd. En hij heeft us meesken insjochen in de tijd. Maar tegelijk bloot uiteindelijk, hoe God dat docht, bloot
ondoorgrondelijk voor u. En het beste wat we daar aan kunnen is eten en drinken en blijd wezen, genieten van het leven. Dat is de uitkomst bij preker. Nou, en daar kunnen wij een heel soort vragen bij stellen. God die het alles op het goede plak zet in de tijd. De binnen dingen in ons leven die we mooi maken, dat we denken, hoe kan God daar nou een goed plak aan Jan? We kunnen denken aan de aardbeving in Turkije en Syrië. Hoe kan God daar nou een goed plak aan Jan? We kunnen denken aan die oorlog in Oekraïne of waar dan ik meer. Werd altijd maar weer mensen, jong en oud in ten onder gingen, deermaken worden, wreedheden. Hoe kan God daar nou een goed plak aan Jan? Dan kunnen we mijn prekers zeggen, dat is ondoorgrondelijk. Maar tegelijk kunnen ik mijn preker vertrouwen dat op een of andere manier in die ondoorgrondelijkheid God daaromheen is. Om die bergen en die dalen, dat licht en dat zuster. Dat God in Jezus de alfa en de omega is. En dat houdt u in het ritme. Toch alles heen. Zelfs zo dat wij eten en drinken maaien. En genietje maaien en blijd wezen. Onderwijs al prouwend van die vervulling. Dat is soms ik het ritme van de weken. De 6 dagen en de Sabbat, dat we resten maaien en genietje van de volheid. En zo neemt ik preker us mooi oer die bergen en terug die dalen naar die volheid van Gods goedheid. En dat we zo al die woorden jaren en in ons omgaan laten en mooi gaan in dat ritme, dat kan us ervan behoeden om uit de bocht slingeren te worden. En dan kom ik weer even bij die fundamenten, he, dat leeuwen, hopen en leefde, de hoop, dat anker. He, toch dat ritme willen we ik ankeren. Dat we net het taartbuster worden in de brood, maar dat wij mooi gaan in Gods ritme. Ik moest bij de voorbereiding van deze test denken aan een boek wat ik een keer gelezen heb. En dat gaat over, hoe het een meisje leven verrint. Ja, ik van de oorsprong tot de vervulling is. En hoe je dan zei in het verhaal van een meis 3 lijnen ontdekken kunnen. De eerste lijn is de lijn van de tijd. Dat we, van de wieg want de graaf, dat we mooi namen worden in de tijd. En er is continuïteit in. We gaan steeds verder en we worden ouder en we worden volwassen. En zo vormt ons leven hem. Maar dan kan ik discontinuïteit wijzen. Dat er opeens een brek in ons leven is. Dat het heel oors gaat als dat we tocht gaan. Dus die spanning, dat is ik weer dat ritme. He? Dus dat is het leven zo mooi teruggaat, maar dat het ik weer brekken erin wijzen kunnen. En dat we altijd dan mooi nommen wurmatten op dat paad. De lijn van de tijd en we hebben de lijn van de romte. Het plak dat we wennen, de meesken dat we bij jaren. En dat is mooi, het komt ook voor in die eerste zin van het lied van het chest. Een meeske wijs op ieder, toch tijd en romte gaan. Dus we hebben de lijn van de tijd, de lijn van de romte. Plak wat we binnen, de meesken. En dan gaat het om uzelf en mijlkoor. En dat kan ik spannend wijzen. Ja, wat is voor uzelf en wat is voor uw mijlkoor? Die spanning. En de 3e lijn,
dat we de transcendentielijn neemt. En dat is toch de dingen hinnen. Dat is de lijn van God, zeg maar. De lijn van God die toch is leven rint. En die we overal in ontdekken kunnen. En in die lijn is er een spanning. De spanning tussen ik. Dat ik zelf mij redden wil. En de lijn dat ik mij oorjaan kan om God. En zo zeggen we in al die drie lijnen die spanning eigenlijk. Dat hinnen, de bergen en de dalen van de tijdlijn. Dat het mooi terugkeert en dat het opeens brekken kan. En met de romte van dat we op jezelf binnen en elkaar. En die lijn van God. Of wij zelf redden willen of dat wij ons oorjaan kunnen. En zo zijn er al die bewegingen in ons leven. Wat we hinnen en werken kunnen. En dat wij mooi noemen, dat wij ons mooi nimmer laten maaien in een heilzaam ritme. Ja, om de goede middenwaai te vinden, de waai van God in ons bestaan. Een heilzaam ritme. We kunnen dat eigenlijk heel mooi zien in het verhaal wat we niet lezen hebben uit het evangelie. Precies maar dit stukje verhaal van Jezus. We zeggen daar de lijn van de tijd. Het is 6 dagen later. Zo begint het verhaal. En dan denk je, 6 dagen later als wat? Dus ik heb daar even naar zocht wat dat wezen kan. En wat er dan ervoor staat, is dat Jezus met de leerlingen in Caesarea Philippi weer. En dat hij onder leerlingen vreegt, wie zijn de meesten dat ik ben? Dus dat is het verhaal van Jezus. Wie zijn de meesten nou dat ik ben? En die ene zei Johannes de Doper en de andere die zei een profeet. En Petrus die zei, Jo binnen de Messias. Dat weer er 6 dagen daarvoor gebeurd. En daarna dan vertelt Jezus tegen de leerlingen dat ze naar Jeruzalem tas zullen. En dat hij daar lijden en sterren moet. Dat is de waarheid die Jezus geeft. Maar dan 6 dagen later, dus op de zondag, de sabbatdag, gaat ze de berg op. En voorbij dat verhaal van het lijden en het sterren, maar Jezus nou al proeven van dat licht van God. Dat is de lijn van de tijd. En daar op die berg, daar moordde hij Mozes en Elia. De skiernis van Israël, de skiernis terug de tijd waarin het woord van God bekend worden is in Israël, in de wereld. En zo, word ik Jezus droegen op het ritme van de tijd naar Gods toekomst. En dan hebben we de romte, het plak en de meesken. Jezus werd mooi naar een hege berg op. En zo'n hege berg, een berg is in de Bijbel altijd het plak. Waar meesken God vinden kunnen. Waar God dichtbij is. Bij Mozes weer dat zo, bij Elia weer dat zo. En hier bij Jezus is dat zo. Dat het licht van God vlakbij komt. Een hege berg staat erbij. God is heel dichtbij. En dat zorgen we in dat licht wat er strelend aanwezig is. En tegelijk verborgen in een wolk, dat we het haast net onzien kunnen. Dat het nog een geheimenis is.
Dat is het plak, maar ik de mineskip speel het mooi, want Jezus is er net alleen. Hij is er en met het volk Israël, verzendt in Mozes en Elia. En hij is er met de leerlingen. De mierskip om Jezus heen. Het lichaam van Christus. De tjerkenmierskip die ter bij Jezus is. Jezus en zijn vrouwen. De lijn van de romte en de mierskip. En in dat verhaal zorgen we die lijn van God. Die lijn van God, dat Jezus, ontdekken mij, om het maar meestelijk te zeggen, dat hij de Messias is. Dit salve is toch de geest. Dat hij die geest in alle volheid bij u brengen mij. Wie zitten de meesten dat ik ben? De Messias. Die lijn van God is zijn bestaan. De ropping van God, dat fundament van de ropping. Waar is Jezus daar roppen om Messias te wezen? En zo worden in hem ik wij roepen om Messias te wezen. Om de salving van de geest te ontvangen. En dan zien we wat er gebeurt in die lijn van God in Jezus leven. Dat hij die Messias wezen mag. En dat hij weet dat hij terug de diepte moet. De waai van leien en sterren. Maar dat het uiterinnen zal op dat licht van de berg. Dat licht dat vervuld wordt met peersken. En in dat leven van Jezus vielen we het allerdiepste, die spanning van zelf, van ik of van oerjefte. Wie zeggen de meesten dat ik ben? En Jezus is de Messias, maar juist in dat Messiaswezen, daar zit alle oerjefte. De oerjefte aan Gods tijd, aan Gods romte, aan Gods wezen, dat terug de diepte heen het nieuwe leven komt. En zo lezen we in het verhaal van Jezus die lijn van de tijd, de lijn van de romte en de mierskip, en die lijn van God. En zo wordt Jezus mijn naam, terug de tijd heen, in het ritme van God, om zijn waai te volbrengen, van de oorsprong tot de vervulling. En zo mogen wij gaan in die 40 dagen, om ik onze waai te gaan, van oorsprong naar vervulling. Dat wij ontdekken mogen wat wij binnen. Maar Jezus salve toch de geest. Dat zei Johannes de Doper om ons al. Na mij komt iemand, die zal net dopen met water, maar die zal dopen met de Heilige Geest. Dus in Jezus werden wij alle jaar salven met de geest. En met hem mogen wij die waai gaan in Gods ritme. En dan kunnen wij het uithoren. Die bergen en die dalen, het leidsen en het goelen. De vrede en de strijd. In het vertrouwen dat wij uiteindelijk in dat licht van God komen zitten. Die Sabbat van Peersken. Het nieuwe leven. Ik hoop je en bid dat wij dat ritme in onze leven vasthouden mogen. En dat wij zelf het heil vielen mogen van God. En dat ik delen kunnen met de meesten om ons heen. In een verhaal die oeral samen verslag rekt. Amen.
Zullen wij nou maar elkaar een lied zongen? Gezang 544, vers 1, 2 en 5. Wij maken nou het dankje en bidden. We zullen bidden voor de mensen die het bij de aankondiging nemen binnen, de mensen die het ziek binnen. Ik zou ik nemen willen Siebe en Griet Bruus, maar vorige week waren dat al even neemt, maar Griet die had even in het ziekenhuis was, maar ze is onderzocht, maar ze kon eigenlijk niks vinden, gelukkig maar hopelijk maar dat verder goed gaan. En Siebe is van het weekend ik in het ziekenhuis West voor een operatie en dan zijn we nou wacht zien hoe de uitslag daarvan wijzen zal. En ik woon nemen Wietske, ik weet niet, Wietske de Vries is het, de kapper Wietske. Ja, uw nieuwe boervrouw is dat eigenlijk, die ik zo ziek is, dat is wel heel begruttelijk. Daar zoek ik van binnen. En misschien wil je me iets nemen van de gebeden. Heer is God, dank u wel dat wij maar alles bij jou komen maaien. Maar het lucht en het zuster.
maar uw vreugde en maar uw verdriet. Maar uw dankbaarens en maar uw vragen, uw onoplosbare vragen. En dat wij weten, maar Heer, dat alleer in jouw handen besletten is. Dat wij vertrouwen maar dat jou het voleinig is in Jezus. Maar leefde en wacht. Al kennen wij er net bij. Jou is dat vertrouwen, Heer. Dat jou daarin in us wennen kennen. Dat wij dat ik delen maaien met de mensen om ons heen. En zo willen wij de namen nemen van mensen die het ziek binnen, die het in het nauw binnen. Wij willen bidden om jouw geest van kracht, van heelheid. Zo bidden wij voor Harry Jonker, voor Willy Vlug, van Joke en Melle Brouwer, van Siebe en Griet Bruusma, van kapper Witske en haar naasten, en voor al die mensen die wij zijn dus gedachten hebben. Heren, wij willen jou danken dat wij deze waai van de 40 dagen gaan maaien achter Jezus aan. Dat wij in hem jouw goedens ontdekken maaien. Het spoor dat terug de diepte naar het licht gaat. Terug de haat hinnen naar de liefde. Terug de strijd hinnen naar de vrede. Neem ons mooi op dat paard, Heer. En laat ons daar terug sterker worden. In vertrouwen en hopen en liefde. Wij bidden voor deze wiede vrouw, met al zijn vragen. Maar alle rijkdom en jermoede. Met alle strijd en alle verwachting. Met alle rampen en geluk. Wij lezen het in jouw handen, Heer. En wij bidden wil u helpen om op uw eigen plakje jouw goedens zien en veel te laten. Wij bidden van jouw tjerke, Heer. Hier en overal in de wereld. Dat wij weten en vullen maar dat wij huis romte van jou binnen. Dat jou in ons wennen willen. En terug ons hinnen strielen willen. Jou is die vreugde. In stilte willen wij sissen wat een oor net van ons sissen kan en naar jou luisteren.
Heer, en mij ook willen wij de woorden bidden die Jezus u zoen het. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en daarna zongen we maar ook al gezang 171, vers 1, 2 en 3.
Ik weer juster een dag in Nijklooster in Jorvet. En ja, Gwons weet het al, maar misschien net iedereen. Maar ik hoop je dus met Pinkster een van de kleesterlingen boetende worden te worden. Dan we het Nijklooster inwijden. En dan ben de fjouwen mensen die de wenningen en tredje kleesterlingen boetende worden. En er is een hele mooie kernzin bij Nijklooster. En dat is dat Nijklooster graag rond te wijzen wil van God om mens te worden. Ruimte voor God om mens te worden. Het wordt heel lang voordat ik die zin onthoren kon, want het is een hele wonderlijke zin eigenlijk. Dus die wil ik al in je maai aan voor deze week. Ik denk dat dat is natuurlijk een ruimte voor God om mens te worden. Dat ik even nog nooit denk. Wat dat inhoudt. Fijn dat je me aan je wint. Dat wij samen met elkaar een ronde van God wijzen maken. En in God meewerken. En in wij meewerken. En samen wij weer de verwachting gaan als bijen van God. Om zijn leefde te delen. Maar zijn zegen. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de leefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest, wees bij hem alle Heer.